Ja, we zijn allemaal een keer goed blauw, zijn die colles. Wow, Marichel a de hulse varichalen is jo ben labor abominaka. Wie je uze kerne hees, en wie je had get herneve gande hern uze. A wie je kadan de je connais de don nou en rue, kan un nors. C'est un devil her de Österwelle, de wetan gisse, maar wie je be dan jong, pa vro, wie je be content de diski wischer, Marichel a wie je be gwal content de gadan, tont a je ko verhand tam. C'est un dus keer beer, o bedai de gleed. Ag deus on deveste gade, Marichel kergo blauw. A klemel herde, wer we content de fer een jong, de ziskier wischer, en je be goed wie diskier wischer Marichel. Ah ja, ham hot. Mi blis we niet over wischer leren hemmen. Dan faut que met don ben lun. Poeier lun en oi hem brede had, wat gekomast, devers en Marichel was ben hem. Het u bron hot puske met Pontesico han en tappen noords, wilpe zo aardo is door. O met hadden we mon madre. Het is bedo pennet wat ik wel bel na tappen down door wischer en tam die wel bizar de Marichel kozen. Het ja is me lergens aan die colles. De hoedste wie ze get me verleren maar wie ze o vet bras pas aan die colles dan. Dus de me lerge o hamarta en wat dus tu kerbere. Heen het bedet me zo vroeg. En omgaat wij aan bosset pas palen ze roe Frans. En door heen steeds, dan doden aan die colles die roe. Zetten we dan in omgaat samen, door gaan de grond door tam dus zo door. Na je lakkers kan de roe, daar de hem af de dood meer aan hem wel trouw. Wat die roe in als zo trouw. Oh ja, daar je merkt, oh ja, zo het first big wil, nou wie ik zo waar ik daar, waar wisje first diske na ik het om te walen bro, wel weer. Oh, non me, mine hanneer Marichel ba dumme kergo blauw. Zo kan het diske de roe keer of zo bij die. Ah ja? Ja, kalernus niet wat kat lakken monten kergo blauw. Don en jou en praat jou met. Ho, ze hebben zo konto. En ik weer. Maar ja, daar de man zit niet. Zet u lakken de roep voor hij. Maar praten ze roe en om devens naar elkaar die garen de laten roe trokker bij die met zo'n die kolen zo aan. Agua kat is iets gedaan. Pijn dat je goed bisquash was bij hem. Lakken op monten land kibi a bruk. Daar praat jou met. Oh, zie wat er het goed mag ik weer o just kelo de Marichel koos want ja daar het u heeft met de hulse o ik het kan zijn zo praat is Redmond waar droog te weken gwen om te dat po een trein kwam. Toen waren in wie ik als charbon joh het in de charbon bij gillig is ayo wip het boy en dan onpresent het voilà dat god het ham te weer tiso o jet voilà dat just nee om dus tu dan hem wel van te grond. Het u Peter Marichel koos, die ont ben Marichel koos jongen. Die verlaarde was kaptelakke houden wil pismuske gwil was lakker door wonten de land kiwi a bruk door praat jou met. Mi muske maar door had, mi muske bijzons batrogische beetje bin dat kap door nunkere. Laat pus pigeget, a redo daar hoor, petam din dan bedio aan u goed idee bij je muske met maar weer. Wil doen hem tegen je. Agent trist. Akela man bitte hand. Poeja, wat kusje de hulse wat gegeten in daar. Aber hond te krijgen de en meer koel had de glas kwart zeer wie de rode temps. Aber op plach koelsje kwart. Marichel koos daar stress zo daar hebben zo niet kwart wat. Oh, mon maar waren halai me. Me wat je skero ding om te gaan de roe no laat in wat laat en kap te lakken monten kergo blauw door radio met mij komt minuke kap door trouwens. Maar dus kan je zien en hij goed nou dit is zeer school hè. Want dan wel wennen en in een broos. Hij zei là Marichel koos ben nog eens beur pokken met mondrogen zade glis wel net manuel aan de monten kergo blauw. Als kooi 3 baas waar vond de nom laat 3 vertume baas bigar hefer vond me door radio met het terug dus tu. C'est u wat ben je zo in wat ben was golo die wat toe gaan jou. De die doorgaan dan. Mais wakker test voilà sur het was die afgezet het test hier maar dat klaar met de hand hij is aan maar hol pres goed la am dus keer een trouw was kergo blauw die monten kergo blauw door radio met Marichel Jompen a klesi
Toen hem dat per kandidaat on met tam agenda de wil aanvinden door ja, maar niet zo'n zijn die zich alleen zo trogisch. Het blauwe leg, hij is een melage was, dus helemaal wat die met, dus helemaal hij je Paris, ouais. Het de grond toch goeie capabel Maréchal Cours, lachen ze monten keer go blauw op radio met. Oh, zie nee, niet kan daar. Ja, dus niet wat kat lakken hoe de wil. Pen dus ik weet bisquas die zo lagen. Ah, ik wil zeggen had gaf er hoe wil zo waren. Het hem poep en kan die garde grond gaan roelen daar. Ah, Maréchal Cours, nuske fin die echt waar je doet, car lernen wat kat lakken had wil pis, dus ik weet bisquas die zo lagen. Ah, ze hadden het in goed is die skelo daar. Het Maréchal Cours kerst het moet willen. Het wat ontidier was even door de kusje waar ons koers was waar een koers en een shake kwad. Ah, klaar geweest me had Maréchal Cours. Non, klaar, nu kan het dan meer klaar wie man gewoon mee. Maar zo laat die Montegarde de zieskuiten pinus gekwijt bisquas hier zo lagen. Oh, zie ik ster daardoor is. Man is besorgd. Maar zet u om Maréchal Cours. En Maréchal Jong kan ook kwijt gemaakt doen. Ah ja? Ja. Abraham het is hier gewoon waar. Het ontidier ziel aan Mahalit. A publicité, hier, faut que me Ariel longtemps de wil pegoede sorti au kwik mezenti. A ket doest aan Mahalit, ziel aan Mahalit panti, a mont pas dregem up de gouache. A no vous je kan hana. A weet die Peter Trameno. Fille do hem ooit. En dan je zo zeer schoon naar do Alven, a go huitel. La temp per hond lakken tot de zanse die ruiker pokken met huitel. A vid laket kilometras op de staag op pokken met dat drevert u me baas staag. En bon, hè. Dat u, want jij, voor vrienden deels Maréchal Jong, tussen die biguan. Het Maréchal Jong, sans se die, non la caisse de bouche te brengen Maréchal Cours, en hem dat drevert u me baas staag. Sommige staag, biggers big. En hem en een ton kwit. Dus toen had ik op fouet doisible de speuren en dan wie je très chaud. Heerlijk, puis hem door, weet je. Allez, mais surtout, wat ik het eerste dan doen ze mee, gewoon in staan, nee, dus die gaan we. Want hij heeft op fouet, allez, tussen de mees. En dan woon meer is wat is geen thuisje, dan merken zo pakken kool wat prenen de wie planten was. Ah, ze pakken kool, maar hij dan hij drevert je me baas staag, als ik net los in wie naar goos, om me staag pakken kool dus los in wie naar goos. Hij ging met de douche, dan net. Het poëet op pennen kan nen waar we weg peur de hoes wie ze bouwen is op werk duwen wie ze peur bij Borneesje is. We werpen naar wil pakken kool don't wit is dat tap op pakken kool hem dat drevert je me baas staak. Sommige staak werpt pakken kool dus niet weer naar goal of je reis aan stek. Het dat de doucheboppen. Voor een tampelle van den waar niet het algewaar net hadden van dan de die boeden van. Het heerst bewillen ze stak aan het dozen ton aan, non de jeugd had. Dat zegt Peter zo twee jammer dat hij mond kan die boeren wel. Wie deze die stak gewerkt, dus pakken kolen, nee, kool her, werd je mijn baas stak. Sommige stak hem kan jullie boeren wel, die boeren wel naartoe. Hij de douche plezantinelle, pour hij bij wat pen dan. Kan niet de roer. Het waar hij, geld met de roer laat en on te wil. Ben naar gegeld, beetje bij was ons het. Non, hij bisquas que me delle maar goed. Oh, Maréchal Cours, parce que quel tout. A hem tapu i huitel, comme le huitel by huitelpen, maar hij a tout de zans le roue, a tout ken lampe nee dreist gillene. Kaartje, roue. Bremme gompren aan tout. A gena han helven i do lakkes. Trippe bij o lakken nakker. De goeie tan, maar van, de domme van ken wie je bij ru. A poe ru na, o lakket, kwege Maréchal Cours a Maréchal Jong best. Dat is even niet zeggen,